kan de Donald Duck lezen, verder weet ik het nog net. Ik kon ook de Donald Duck lezen. Ik wil in de vakantie de serie zien hoe overleef ik mezelf. Ik wil geen vakantie lezen, dat wil ik het niet. Ik wil in de vakantie een Dirk Jan lezen. Ik wil in de vakantie hele foto's lezen. Ik ga in de vakantie geen tijd om te lezen. Ik wil Donald Duck lezen. Ik wil Donald Duck lezen. Ik denk dat ik het huis aan mijn bus wil lezen.